The world's stable now. People are happy. They get what they want, and they never want what they can't get. They're well off. They're safe. They're so conditioned that they practically can't help behaving as they ought to behave. And if anything should go wrong, there's Soma. I assure you, they're the foundation on which everything else is built. They're the gyroscope that stabilizes the rocket plane of state on its unswerving course. But that's the price we have to pay for stability. You've got to choose between happiness and what people used to call high art. We've sacrificed the high art. For him, they aren't sacrifices. They're the line of least resistance. His conditioning has laid down rails along which he's got to run. He can't help himself. He's foredoomed. Even after decanting, he's still inside a bottle. An invisible bottle of infantile and embryonic fixations. Every one of us, of course, goes through life inside a bottle. We leven in een heerlijke nieuwe wereld. Een beschimmeld fort waarin dat de zobaarlijke roeping finaal verhinderd wordt. We zijn dus niet bewust van de soldaten Lars Ambismen of die onder een seconde pingelt. Verhit het, maar het is onrelevant genoeg. En dat is net de essentie, dat we ons niet bewust zijn van de consequenties. Dat is die extra dimensie die er zorg voor draagt dat alles incognito speelt. En quasi elke grote media de zesde visie deelt. Het is niet dat we voor alles worden bestraft. Het is er zo dat we beloond zijn voor gewenst gedrag. Loop maar allemaal in de reken, kijk maar allemaal naar het zesde. Komt alleen maar bro tegen en doet door in je beste. De strijd wordt niet gevoerd met klare wapens en ideeën en geen kogels. En is nu het meest raar volgens je ideologieën. Uw spacen worden bepaald door het verhaal, door het systeem op koele wiezen bluft herhalen. En het kruipt onder een spel. Het zit al in de babbelen. Vooruit wet zit we dat tegenstek verstrekt in eigen handelen. We bepalen zo'n omgeving. En omgekeerd, en ik het meest in het leven is er een moment voorbij de kans op omgekeerde. Sommige GSA en nooit meer anders. Verankerd in uw schele zin zonder een verlang dat het verandert. Het is comfort. De begeerte wordt bepamperd, waardoor dat is idealisme maar lanterfant. Maar samurai alle, we is dat om mijn jong. Je de vrouwen, je de zoontje, je zit alle drie gezond. Beide ouders nog een leven, je dat dak boven je hoofd. Dat je meer plek op jezelf dan sommige families toppen we cash vindt. Als sommige zagen over het systeem, terwijl het vooralsnog hetgene is waardoor dat je overleeft. Je trekt de voordeel aan de route, gaat me afkafferen. Je zit niet meer dan een verwende middenklasse. Ik ben dankbaar voor de zaken dat je het hebt gezond. Zijn gezegd dat leidt dat ik door niet zelf zijn heb gekomen. Meen niet dat echt het systeem is door hetgeen dat ik overleef. Nou je er niet van onderuit kan, moet je me acclimatiseren. Dus ik zag, omdat ik bewustwording een goede zaak vind. Omdat ik zes terwijl dat ik erin leven. De beschaving die beschaafd vind. En meisjes niet minder geluk of ik heb meegekregen. Zie ik dat er nog meer kansen ontglipt en dat is mis. Ik ben een onderdeel van het geheel. Terwijl dat dit systeem me systematisch opzet en verdeeld. Draait om cijfers, om kickciffers, om klikciffers. We worden hier in de zee gezet, dat maakt me best nuttig. We zien dat alles in staat, maar zin in alle staten. Je mag peest, maar hij peilt dat maar willekeurig gaat. Maar ik hoop dat je hier ooit het platje ziet voor wat dat is. Tot die dag mis je juist het systeem wat begrip. Ah ja, het is al de schuld van het systeem en van de politiek. Was haten recreatief, toen had je hier een hobby bij. Niet haten, ik vraag me juist maar af van hoe dat komt. In een drang voor heel de wereld te bezien als een complot. Karel stopt, je luistert niet naar binnen dat ik vertel. Net alleen een bepaalde trefwoorden dat ik vermeld. In essentie is de boodschap vrij simpel en wel. Het gaat om je naasten beschermen en te houden vanzelf. Maar in de heerlijke nieuwe wereld van vandaag is liefde onderhevig aan een winstpercentage. Dus geluk wordt dus verkocht, maar is het wel echt geluk al tijdens weer aangevuld. Moet bluffen, ik bij je terug.